Camera rent. Yes. En 3, 2, 1. Ster TV. Goeiedag. Jongens en meisjes, jonkies en famkes. Welkom bij Handvaardigheid Mijn Hemel. Ja, ik ben hier weer even doorgaan voor een paar leuke props van in de film. Zoals hier ga ik een echte bom maken. Maar het is eigenlijk geen echte bom, want dit is gewoon een bezemstok in stukjes. Ik ben nog even mijn tjerken doen. Die moet in de hands. Ja, dit is de binnenkant dus van de tjerken. Dat is waar Freddy zit te bidden. En hier komt een bakje met peut in te staan, misschien zo'n soort bakje. Hier zit de weg vol met peut. En hier komt ook weer een bakje met peut in te staan. En achter komt een elektrische ontsteking. Waar toch het hele soort in hands vliegt. 2 days later. Camera rent. Yes. En 3, 2, 1. Ja, nog wat er nou snakken, ja, want het komt er wel heel blauw. Hallo allemaal, wij zijn Rico en Tamara van Ster TV. Zoals je misschien wel weten, zit uw stage er haast op. En daarom voelen wij hier met mij nemen achter de schermen van de dagen die wij hem maken hier bij Ster. We gaan een protte verschillende locaties doen. Er zijn ook een heleboel props gemaakt door onder andere Emiel. En dan ben ik bij een protte prop stikken maken. Terug onder oren Emiel. Tijdens en buiten de draaidagen om is er natuurlijk ook een heleboel gelachen. En de film Ster zou Ster wezen zonder hun geweldige stunts. En stunts. En natuurlijk net de vierten stunts. En we hebben ook een heleboel nieuwe mensen ontmoet. En als je protte naar je meesten te leren kennen, hebben we tijdens de stage ook een protte leuke ding meemaken en een protte ding geleerd. We vonden het hartstikke leuk om Ster TV voor jullie te maken en we hopen dat jullie hiermee een beter beeld achter de schermen van Ster hebben gekregen. En voor de meesten die altijd Ster TV volgt, hou de bioscooplisten in de gaten voor de film Ster. De heu. Joejoe.